Hey jongens en meisjes, welkom bij een aflevering van Amateurvisser.nl. Hoe spoel je lijn op de molen? Er zijn natuurlijk duizenden manieren om je lijn op de molen te spoelen, maar ik laat jullie de enige echte Amateurvisser.nl manier zien. En wat je in ieder geval nodig hebt, is een paar crocs. Dus blijf kijken. Je kunt deze video natuurlijk helemaal van begin tot het einde kijken. Maar je kunt ook springen naar specifieke hoofdstukken die voor jou interessant zijn. Kun je op klikken en spring je meteen naar dat hoofdstuk toe. Wel zo handig. Nou ja, waarom is het belangrijk om je lijn goed op te spoelen? Ten eerste, het haalt het geheugen uit de lijn. Je hebt wel eens als je de lijn hebt opgespoeld en je zet dan de klep van de molen open, dat alles spontaan weer eraf spoelt. Nou, dat komt door het geheugen in de lijn, dat wil je eruit krijgen. Ten tweede voorkom je pruiken in de lijn. Nou, we hebben allemaal al een keer gehad dat als je uitgooit, dat die hele lijn krult en dat je één grote pruik hebt en dat je moet gaan knippen. Punt 3, je wil zeker weten dat je genoeg hoofdlijn hebt. Niet als je een dikke karper bent in de rillen, dat in één keer tot de conclusie komt van mijn spoel is eigenlijk leeg. En punt 4. Wat was punt 4 ook alweer, schat? Oh ja, je wil voorkomen dat als je alleen met gevlochten lijn vist, dat die gevlochten lijn, die hele klos, onafhankelijk van de spoel gaat draaien, dat die gaat slippen. Nou, in deze video gaan we een aantal dingen behandelen. Ten eerste gaan we kijken wat heb je nodig om een lijn op de molen te spoelen. Dat is vaak meer dan je denkt. Ten tweede gaan we kijken naar het backing. Waarom is een backing nodig? Hoe bevestig je backing aan de spoel? En welke knoop gebruik je daarvoor? En tot hoe ver spoel je de backing op? En wat backing is, ga ik jullie allemaal uitleggen. Dan als derde gaan we het hebben over de hoofdlijn. Hoe kan ik het beste die nylonlijn of die gevlochten lijn opspoelen? En welke knoop gebruik ik om die gevlochten lijn of die nylonlijn aan de backing vast te maken? Dan heb ik nog een aantal tips. Met name tips over hoe je het geheugen uit de lijn kunt krijgen mocht je hem al op de molen gespoeld hebben. En ik heb nog een paar goede bespaartips waarmee je behoorlijk wat geld kunt besparen. Laten we eerst maar eens even kijken wat we allemaal nodig hebben. Als eerste hebben we een doekje nodig, dat maken we straks wat nat en dan gaan we de lijn doorheen leiden tijdens het opspoelen. Dan hebben we een goedkope nylonlijn nodig. Ik heb hier een lijn van 28 honderdste. Het is altijd fijn om die wat dikker te hebben om als backing te gebruiken. Vervolgens de hoofdlijn. Ik heb hier een Guru Pulse Pro lijn. Je kunt er ook voor kiezen om een gevlochten lijn op te spoelen na de backing. Je hebt een schaar nodig. Je hebt een stokje nodig. En zoals ik al zei in de intro, je hebt een paar crocs nodig. Vervolgens gaan we lijn op de molen spoelen en we beginnen met de backing. Nou, wat is backing? Backing is niets meer dan een hele goedkope nylonlijn, meestal wat dikker. Ik heb zelf 28 honderdste, waar je de spoel zo ongeveer een kwart tot half mee vol spoelt. Waarom doe je dat? Nou, in het geval van gevlochten lijn heb je het probleem dat de gevlochten lijn slipt over de spoel, omdat die heel erg glad is. Dus je wil er een stuk nylon onder hebben zitten, zodat je zeker weet dat die gevlochten lijn niet onafhankelijk van de spoel gaat draaien. En je hoeft niet zoveel lijn te gebruiken van je goede lijn, dus echt je hoofdlijn zeg maar, de dure lijn, hoef je minder van op te spoelen, omdat je nu eenmaal een stuk backing erachter hebt zitten. Dus ook voor nylonlijn kun je best een backing gebruiken. Dan gaan we kijken hoe we die backing aan de molen vast gaan maken. Nou, daar gebruiken we de Arbor knoop voor. En die ga ik jullie uitleggen. Je begint met het maken van een platte knoop in je backinglijn. Dat is gewoon een lus, die trek je flink strak aan. Dan knip je het uiteinde af. Maak je een tweede platte knoop, maar deze tweede platte knoop maak je om de lijn zelf heen. Dan trek je hem een beetje aan. Dan ziet het er ongeveer zo uit. Dan trek je hem strak totdat die eerste platte knoop een stoppertje vormt en je lus krijgt. En die lus die kun je, als het goed is, helemaal soepeltjes dicht trekken. We halen de lijn door het eerste oog van de hengel heen, zodat tijdens het opspoelen de lijn strak en recht voor de molen zit. Dan pak je de lus die je net gemaakt hebt en die doe je om de spoel heen. Je kunt de spoel ook op de molen laten zitten als je dit doet, maar voor de uitleg aan deze demo is dit wat duidelijker. Dan trek je alles goed aan. Nog een keertje. Dan zet je de spoel weer op de molen, mocht je er nog niet op zitten. En dan dop je erop, even aandraaien en hoppa! Nu gaan we die backing die we geknoopt hebben aan de molen opspoelen op de molen zelf. Dan geef je die backing een paar slagen om de molen heen, zodat hij in ieder geval niet meer ervan af kan glijden. Druk met de crocs. De ideale manier om die spoel gewoon vrij te kunnen laten draaien tijdens het opspoelen. En met een nat doekje leid ik die lijn naar de molen toe. Dan zit die lijn super strak en dan heb je minimaal last van geheugen. En je ziet die lijn die komt nu mooi strak op die molen te zitten. Ziet er ook mooi uit, die oranje lijn zo. Je kunt goed kijken op de spoel zelf wat de capaciteit is.
En als je hem dan half vol spoelt met backing, dan meet je even hoe diep de spoel is en dan kijk je tot hoe ver je moet volspoelen. En als hij dan half vol is, dan weet je in ieder geval nog precies hoeveel je over hebt voor je hoofdlijn. Je hoeft natuurlijk niet met crocs en een stok aan de slag te gaan als dat voor jou niet werkt. Sommige mensen die zweren erbij om het spoeletje in water te gooien, zodat het drijft en makkelijk kan afspoelen. Dat werkt ook, maar dat werkt alleen als je een spoel hebt die helemaal glad is. Kijk, de meeste spoelen, kijk deze, is die glad zeg maar. Maar hier zit een karteling in waar je de lijn in vast kunt klippen. En als je hem dan in het water legt en je gaat dan draaien, dan kinkt die lijn de hele tijd tok, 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 tok tegen dat hoekje aan. En dan kun je nou wel weer gaan afplakken met plakband, maar dan laat die plakband weer los en hoop gedoe. Ik vind dit de makkelijkste manier. Lang leven de crocs. Nu dat we de backing hebben opgespoeld, is het tijd om de hoofdlijn, zeg maar de dure lijn, daaraan vast te gaan knopen. En daar gebruiken we de Albright knoop voor. Met de Albright knoop begin je met het maken van een lus in de dikste lijn die je hebt. Dat is in dit geval de backing. Dan pak je de goede dure lijn en die haal je door die lus heen. Trek je hem een beetje erdoor, mag dan best een lang stuk achterlaten. En dan ga je die nieuwe hoofdlijn, die dure, die ga je wikkelen om die 2 stukjes van de goedkopere backing. Dat doe je ongeveer 10 keer. Sommige mensen zeggen van je moet het vaker doen, maar ik doe het 10 keer. Dan haal je de hoofdlijn door de lus heen. Die trek je aan, maar niet helemaal, want je moet hem eerst nog even een beetje nat maken. Ik stop hem even in mijn mond. Zijn mevrouw is er nog. En nu trekken we hem aan. En dan zie je, dat trekt die knoop echt super fijn aan. Dan knippen we de uiteindes van beide lijnen af. En dan hebben we gewoon een super strakke, kleine, soepele knoop. En dan gaan we de hoofdlijn opspoelen. Eigenlijk op dezelfde manier als dat we ook de backing hebben opgespoeld. Dan draaien we die hoofdlijn langzaam om de molen heen. En dan zetten we de rol met de hoofdlijn, met de dure lijn, weer op het stokje tussen de crocs. Dat is mijn manier. Het ideale is als hij begint te draaien, kan ik ook nog de crocs naar beneden duwen. Zodat ik iets meer spanning op de lijn heb, omdat die spoel dan aan de grond komt. En we draaien gewoon lekker door tot die spoel helemaal vol is. En ik gebruik ook weer het doekje, het natte doekje, om spanning op de lijn te houden en ook om het geheugen uit de lijn te krijgen. En zo spoelen we die hele mooie molen helemaal vol met onze hoofdlijn. Je ziet, hij is nu helemaal volgespoeld. De nylonlijn zit er echt mooi op. Ik spoel meestal tot ongeveer 2 mm onder de kant. Deze molen heeft een schuine dop. Dus ik wil tegen die schuine dop aan of net iets eroverheen, zodat ik met uitgooien dat het heel soepel gaat. Tot slot heb ik nog een paar tips voor jullie. Ten eerste, stel je bent aan de waterkant en je gooit uit en je merkt dat er nog steeds die lijn van die spoel afrolt, omdat er nog steeds geheugen in zit. Nou, wat kun je dan doen? Je pakt een loodje met hetzelfde gewicht als het maximale werpgewicht van je hengel. Stel je hebt een feederhengel en je kunt er 50 gram mee gooien. Loodje van 50 gram eraan. Dan ga je naar de waterkant en dan geef je dat ding in een poeier. Gooi je die zo ver als je kunt het water in. Doe de klep dicht en dan draai je hem zo snel mogelijk naar binnen. En dat doe je een keer of 3, 4, misschien 5 keer. En als je dat gedaan hebt, dan komt door die rek op de lijn en doordat hij in het water is geweest en door dat opnieuw opspoelen, gaat het geheugen helemaal uit de lijn en dan heb je een perfect opgespoelde lijn. Stel je hebt na een jaar vissen zoiets van, nou, ik moet er een nieuwe lijn op leggen. Ja, vaak hoef je niet een nieuwe lijn erop te leggen. Je kunt net zo goed diezelfde lijn op een nieuwe molen spoelen. Dan zit die achterstevoren erop en dan heb je het goede stuk voor zitten en het slechte stuk achter en dan kun je er weer een jaar mee vissen. En dan bespaar je een hoop geld en kun je nog meer vispullen kopen. Nou, vond je dit een leuke video? Misschien heb je er wat aan gehad. Doe dan een duimpje omhoog en abonneer. Helpt het kanaal enorm verder. Maar vooral keep on fishing, jongens. Hoe spoel je lijn op de molen? Er zijn er heel veel. Dan gaan we de hoofdlijn opspoelen. Wat gaan we eigenlijk doen? Goh, man. Hoekjes inkomen in de lijn, zeg maar.